Video ga ik ophogen met lichtblauw en grijze glazeerlaag schilderen. Ik gebruik deze koude kleuren over de warme glazeerlagen van de vorige video. Net zoals de oude meesters dat in de 17e eeuw deden. Ze werkten van warm naar koud, van koud weer naar warm en dan komt er weer een koude glazeerlaag overheen. Net zolang totdat ze tevreden waren. Ik begin met het ophogen met lichtblauw. Daarvoor mix ik titaanwit en ultramarijnblauw met glazeermedium. En hiermee bouw ik dan een dikkere laag textuur op de lichtste plekken van het kledingstuk. Ik ga verder met de koude grijze glazeerlaag met de mix van koud grijs en titaanwit. Titaan is ook een koude kleur. En glazeermedium. Deze mix schilder ik in een dunne melkachtige velatura. En een velatura is een ondoorzichtig glazuur. En ik schilder het dun met een zacht penseel.